familieleden. Het loopt nu zelfs terug tot het jaar 1385. Maar wij spreken met de 26e generatie eigenaren. En die zijn dus zeg maar, nog steeds actief in het vermarkten van dit soort producten. Ja, Europa kent bijna 208 Hanzesteden, dus onze bron is ook heel erg groot om het Hanzehuis toen zeg maar, op te starten. Nou ja, we zijn inmiddels 8 jaar verder. We leveren al aan bijna 300 winkels in Nederland. Waaronder ook, wat ik vertelde, de Bijenkorf, maar ook de winkels van Simon Leenveld. Maar goed, allemaal ja, toch wel bijzondere adressen waar dit allemaal naartoe gaat. Maar eigenlijk gaat het hele verhaal van het Hanzehuis hier in Groningen tegen de massa in. Ja, we praten hier niet over massa-artikelen, maar allemaal over producten die met zorg worden samengesteld. Ja, en die daarnaast ook nog van zeer goede kwaliteit is. Ik wil u sowieso een kop koffie aanbieden uit Bremen. In Bremen is een vast ook een hele oude koffiestal.